Hallo. Hoi. Zou je misschien meedoen willen onder praat met Fries taaltest? Ja, hoor. Doe het heel even. Hey, ik ga hier als eerste een wutje. Ja? En zo'n de vraag, wat is de goede manier om het wut te schreeuwen? Oké. En dat is het wut 100. 100? Ja, dat zou ik toch met een thee doen. Ja, Ja. dat is goed. Ja, hè? Nou, Ja, dat is goed, dat is goed. Dat is hier goed. Ja. Nou, doen we die nog even. Ja, een appeltje eitje. Appeltje eitje. nou Goed. appeltje eitje. Hoe schreeuwt het wutje hinnenhak? Dat is een, nou, ik hou toch de Nederlandse, we doen toch 2. 2. Hartstikke goed. Ja. Hey. Ja, het Fries had geen tussenin, hè? Dat heel in het Nederlands. Nee, precies. Ja. Ja, goed. Want hennen is wel, maar ja, dat zijn weer kippen, maar kippen zou het gewoon wel met erin zijn. Ja. Bedankt. Netjes. Ja. Hey, bedankt hè. Graag gedaan. Bedankt. Zijn we dag, Rosa? Dag Rosa.